Het zijn geen BOA's en het zijn ook geen politieagenten. De particuliere beveiligers die te zien zijn in de winkelstraten van Remun, die haaien alles in de gaten. En daar zijn ze bij de politie maar gaat blij met. Bij de winkeliers zijn ze inmiddels een vertrouwd gezicht. En mensen die kwaad in de zin hebben, zullen zich nog wel 2 keer bedenken voordat ze in Remun toeslaan. De ritbeveiligers nemen namelijk die taken over waar de politie geen tijd voor heeft. Hebben de winkelier assistentie nodig omdat er bijvoorbeeld een winkeldiefheid betrapt, dan zijn de beveiligers er binnen een paar minuten. En dan sta je als winkelier in de binnenstad van Remun toch maar met een veiliger gevoel achter de kassa. We zijn eigenlijk de preventieve beveiliging van de binnenstad en dat hield in dat we van winkel naar winkel gaan we preventief bezig zijn met veiligheid. Wat onze kerntaak is om ervoor te zorgen dat mensen zich veiliger gaan voelen, dus het veiligheidsgevoel verhogen. Dat doen wij door met mogelijke verdachten eigenlijk een stapje voor te zijn en dan met een gesprek aan te gaan om ervoor te zorgen dat strafbare feiten niet eens plaatsvinden. En mocht dat nu wel zo zijn, dan zijn we altijd binnen een minuut ter plaatse bij de ondernemer om eventuele calamiteiten op te lossen. Ook de wijkagent is om die reden erg blij met de samenwerking tussen de particuliere beveiligers en de politie. Ja, dat klopt. Die samenwerking, daar zijn wij heel tevreden over. En ook zelf zo tevreden dat wij het rit voor hebben gedragen voor een landelijke waardering en erkenningsprijs. Ja, de politie is er ontzettend blij met, daarom hebben we de Web Award in ontvangst mogen nemen. Dus daar zijn we heel blij met. Maar wat het fijne is dat we gewoon kunnen samenwerken. En dat als wij nodig zijn, dan komen wij, maar als de politie nodig is, dan komen ze ook. Dus de samenwerking is eigenlijk het mooiste van dit hele project. Als je eigenlijk kijkt naar Roermond, 60.000 inwoners. De politiesterkte van het basisteam Roermond is ook daarop gebaseerd en het aantal feiten wat hier gebeurt. Maar dat we 7,5, 8 miljoen bezoekers in het outlet hebben en nog 14 miljoen bezoekers in de binnenstad, die tellen in die sterkte niet mee. Dus alle dingen die hier voorvallen in de binnenstad, of dat nou overlast is, of dat is een winkeldiefstal, of het is een hulpverlening, iemand die gewond is geraakt, of zelfs een reanimatie. Dat zijn allemaal dingen waar wij soms op reageren, maar ook niet zo snel kunnen reageren. En het mooie van het rit is dat zij gewoon dicht in de buurt zijn en snel kunnen reageren als er iets is hier in de binnenstad. We hadden in het verleden echt veel meer last van een aantal zwervers of mensen die op een andere manier overlast veroorzaakten in de binnenstad. En door het actief kunnen reageren door het rit op dat soort situaties, ja, daar merk je dat de overlast afneemt. En wat een tweede heel goed punt is, daar is het rit ooit ook voor begonnen. Dat is een stukje back-up, een stukje veiligheidsgevoel verhogen voor het winkelend personeel. Want je ziet in de winkels vaak jongens en meisjes staan, 18, 20, 22 jaar. Ja, en zij voelen zich niet altijd gesterkt en gesteund in het optreden wat nodig is in de winkel. En als het nodig is, is het rit snel ter plaatse en kunnen ze gewoon een stukje ondersteuning, een stukje backup bieden. Ja, dat is het fijne voor de ondernemers. Ze hebben altijd binnen 1 tot 4 minuten hebben ze assistentie, veel water nou, al is het een EHBO-gevalletje of daadwerkelijk een strafbaar feit wat in een winkel plaatsvindt. Dat is voor hun natuurlijk een enorm pluspunt. Naast dat het ook is dat als ze alleen in de winkel staan, is dat wel fijn dat er even een uisje naar binnen kijkt om zeker te weten dat alles goed gaat in de winkel. Daardoor merk je dat mensen die er werken, dat die zich steviger in hun schoenen vinden staan. Die reageren makkelijker. Dus het wordt beter en prettiger winkelen in de binnenstad. Je mag ze niet zelf in de boeien slaan, toch? Nee, normaal gesproken doen we zelf geen aanhoudingen. Maar het kan natuurlijk altijd een keer voorkomen, dan over gewoon een zogenaamde burgerarrest. We proberen dat te voorkomen en we proberen eigenlijk al voordat überhaupt de aanhouding of plaats te vinden, dat we daar al voor zitten. Nee, je weet niet van tevoren of iemand een winkeldiefstal gaat plegen. Ze hebben er wel een stuk opleiding voor gevolgd. Predictive policing heet dat. En dat is kijken naar afwijkend gedrag van mensen. En ja, soms is het ook heel eenvoudig dat je denkt van nou, is die persoon ergens naar aan het zoeken of wat zou daar precies aan de hand zijn? En als je met een open houding op iemand afstapt en je wilt hem helpen en je vraagt hem welke winkel dat hij aan het zoeken is. Iemand met goede bedoelingen, die voelt zich gesteund, die denkt, hé, wat prettig dat ik geholpen word. En iemand die wat andere bedoelingen heeft, die denkt van, shit, ik ben betrapt, sorry voor het woord, maar zo voelt hij zich wel. En die zal dan vaak zijn boeltje bij elkaar pakken en vertrekken. En waarschijnlijk naar een andere plaats gaan om het daar wel te proberen. En dat is een stukje preventie, want uiteindelijk wordt dat geen winkeldief. Dus
Voor de politie is er geen betrapte winkeldief. Maar wat nog veel belangrijker is voor die ondernemer en voor die medewerker, hebben ze ook niet de overlast van gestolen spullen. En die medewerker die voelt zich gesteund als er geen potentiële winkeldief in die winkel komt. Als ik winkeldief ben en ik heb 2 man van het bedrijf achter me lopen, ja, dan ga ik niet zo snel over tot winkeldiefstal. Nee, en als ze dat dan toch duist, dan krijgen ze van ons een winkelverbod. En dan zou het best goed kunnen zijn dat ze 2 jaar lang niet in deze binnenstad moest komen. En ik denk dat ze dat niet wil proberen. Wij voelen het echt als een stuk ondersteuning van ons politiewerk. En op het moment als zij een beroep op ons doen, dat ze echt zeggen van nou, wij voelen ons bij deze situatie niet heel erg happy. Dan zijn wij er ook heel snel bij. Want dat hoort ook bij die wederkerigheid, bij die taak die zij doen hier in de binnenstad. Dat wij, als het nodig is, ook snel die ondersteuning verlenen. Ten slotte nog even over die prijs. Wat houdt die precies in? Die waardering en erkenning die is gisteren uitgesproken. Die is uitgesproken in de richting van het BIS, de gezamenlijke ondernemers die dat ook mogelijk maken. Die hebben een beker gekregen. Het bedrijf heeft ook, het Red Security die dat uitvoeren, die hebben daar ook een beker voor gegeven. Alle medewerkers hebben met een medaille kunnen onderscheiden. En hier voor Roermond hebben we dat een tegel gezamenlijk neergelegd. Dus dat is ook een blijvende blijk van waardering voor ons als politie in de richting van het RIT voor het werk wat zij doen. Komt er een moment dat je niet meer nodig zit? Nou, dat hoop ik natuurlijk niet, want dan heb ik geen werk meer. Maar juist omdat we een groot inzicht hebben in wie dat de strafbare feiten plegen of de overlast pleegt, kunnen we ervoor zorgen dat we die de hulpverlening insturen. En ik denk dat dat het belangrijkste punt is wat we hebben. En het liefst heb ik natuurlijk de veiligste stad van Nederland. En daar gaan we ook voor, maar ben met.